De ballade draait op vrijwilligers. We kunnen ook echt niet zonder vrijwilligers. Geen enkele vereniging of evenement kan zonder vrijwilligers. Ook Festival de Ballade niet. En dat gaat vanaf dag 1. En dag 1 is 2 weken geleden begonnen. Tot de laatste dag. En die is over een week, denk ik. Dan moeten we opruimen. En dat opruimen begint zondagavond. En dat eindigt ongeveer 4 dagen later. Ja. Hoeveel vrijwilligers heeft de Ballade eigenlijk om dit evenement goed neer te kunnen zetten? Ja, in totaal, dit evenement, ik denk rond de 300. Dat is heel veel. En vooral de opbouw, dat gaat fantastisch. Dus mensen gaan opbouwen. Dan komen de grote spullen, die komen de trein op. Tot aan het laatste moment de peukjes oprapen die nog op het veld liggen. Dan hebben we niet zo heel veel mensen meer over. Dat is ook niet nodig. En dat maakt het zo mooi dat echt iedereen wil helpen. De Ballade heeft zelfs een wachtlijst als het gaat om vrijwilligers. Ja, dat is echt bijzonder. Ik vind het altijd zo bizar om te zeggen, want overal staat men te springen om vrijwilligers. Of het nou bij een voetbalclub is of bij de muziekvereniging. En hier hebben we een wachtlijst. Iedereen wil deel zijn van Festival de Ballade. Ja, het is echt, je kunt het ook niet zo goed voorstellen. Mensen die melden zich nu al aan voor volgend jaar. En dan denk je, oké, maar het is helemaal niet zeker of het festival überhaupt al door zal gaan. Dus mensen willen hier gewoon bij de balladefamilie zijn. Nou, ik denk niet dat we iets anders doen, maar zoals iedereen al zegt, het is de Zeeuws-Vlaamse reunie. En dan merk je toch dat wij dat aparte landje zijn in Nederland. En iedereen wil dus toch bij Zeeuws-Vlaanderen horen. En Zeeuws-Vlaanderen is de ballade. De ballade is vrijwilligerswerk en dan is het cirkeltje rond. Ja, ze komen echt letterlijk aanwaaien. En niet alleen mensen uit Terneuzen, niet alleen mensen uit Hoek of de omstreken van Terneuzen, maar we hebben ook mensen van de overkant Vlissingen, Middelburg, Walcheren, Zuid-Beveland. En vorig jaar hadden we zelfs aanmeldingen van mensen uit Brabant. Goedenavond, Festival de